Petrus. Wat weet ik van Petrus? Nog niet zo heel veel. Ik ben me erin aan het verdiepen voor de rol die ik ga spelen in The Passion. Ik ben Philip Slange, ik kom uit Maastricht. Ik heb in het verleden in een rockband gezeten, ik heb jazz gezongen, recent in een klassieke productie gezeten. En nu deze uitdaging. Het is volgens mij een grote productie waarin ik tot mijn verbazing een best wel grote rol heb gekregen. Die uitdaging ga ik aan. Uh, ik zie er naar uit, ik vind het spannend. En ik hoop dat jullie komen kijken. Stond te kramen, dat leek wel Chinees. Er is daar nog nooit mee in Limburg geweest. Schoen, schink, schijn, en de zon schijnt schoen. De zon schijnt schoen, ja de zon schijnt schoen. Schoen, schink, schijn, en de zon schijnt schoen. Welke man uit Holland zee de stad nou? Even nadenken wat hij ging. Dat is eigenlijk...